Na een jaar afwezigheid is de oogkliniek in Zierikzee vandaag weer open gegaan. Het is een van de maatregelen om iets te doen aan de lange wachtlijsten voor de oogarts in Zeeland. En verder in deze Zeeland nu. Boosheid over verschillende aansluitkosten. En emoties bij debuut Mick van Dijken. Goedenavond. De 2 ziekenhuizen in Zeeland gaan de strijd aan met de lange wachtlijsten voor de oogarts. Zorgzaam en ADRZ willen efficiënter werken en hun afdelingen voor oogheelkunde vernieuwen. In Zierikzee ging daarom vandaag een deel van de oogpolie weer open. Heel blij mee, omdat ik zelf geen vervoer heb, dus altijd met openbaar vervoer naar Goes of ergens anders heen moet. Je kunt zo op de fiets er naartoe en dus ja, ik vind dat heel fijn. Na een jaar afwezigheid is in Zierikzee vandaag de eerste oogspecialist begonnen met spreekuren. Het gaat om de orthoptist die verstoringen in de oogbewegingen of samenwerking van de ogen behandelt. Voor de oogzorg hier in deze regio is het fijn dat we hier weer zitten. Mensen hoeven minder ver te reizen. Zeker de patiënten, de kinderen die iedere 3 maanden hier op controle moeten komen. Is het echt heel fijn dat we weer in de buurt zitten en dat ze niet meer zo ver hoeven te reizen. Dus voor de zorg op Schouwen echt ontzettend fijn. De komst van de oogartsen laat nog even op zich wachten. Zij starten na de zomer in Zierikzee. Als je de oogkundige zorg in heel Zeeland goed wil regelen, dan moet het ook op Schouwen-Duiveland goed zijn. En we merkten toen we uit Zierikzee weg waren al dat er heel veel mensen waren die op Schouwen-Duiveland wonen. Niet alleen in Zierikzee, maar ook juist uit Brouwershaven, Bruinisse, Burghaamstede, die niet meer naar de polykliniek kwamen. Omdat ze of geen vervoer konden regelen, omdat het gewoon letterlijk een brug te ver was. Die mensen die willen we ook kunnen bedienen en ja, nu kan dat weer gebeuren. Die gemiste bezoeken aan de oogarts kunnen in sommige gevallen tot onherstelbare schade leiden. Met Zierikzee erbij en de verhuizing naar een ander pand in Goes dit najaar kunnen de oogartsen straks meer patiënten zien. De gemiddelde wachttijd voor een consult bij het ADRZ is een kleine 3 maanden. Het ziekenhuis boven de Westerschelde is niet de enige die zich inzet in strijd tegen de wachtlijst. Bij ziekenhuis Zorgzaam is de wachttijd een kleine 10 maanden. In Oostburg opende hier vorige week officieel een nieuwe afdeling oogheelkunde. Het ziekenhuis heeft daarvoor de samenwerking opgezocht met een landelijke oogkliniek. Ja, ze hebben een heel groot netwerk op het gebied van oogheelkunde. Ze hebben natuurlijk heel veel expertise op het gebied van oogheelkunde. Dus dat netwerk dat kunnen wij heel erg goed gebruiken. Omdat het best wel lastig is, gewoon helemaal in de zorg, om hooggekwalificeerd personeel te vinden. En verder ook echt in het optimaliseren van het polyproces. Dus dat we het allemaal ook net iets soepeler kunnen laten verlopen met elkaar. Dus met hetzelfde personeel wat er is, kunnen we nu meer behandelingen doen. En uiteindelijk als er nog meer oogartsen worden aangetrokken, kunnen er zelfs nog meer patiënten gezien worden. Ja, zeker, dus dat is van belang. Dat we die oogartsen inderdaad ook op de plek krijgen. Maar dat gaat zeker lukken, daar heb ik alle vertrouwen in. Maar dan kunnen we nog meer patiënten behandelen. En dan zullen die wachttijden ook echt goed naar beneden gaan. Wat daar ook bij helpt is dat de afdeling nu een eigen operatiekamer heeft gekregen. Op een OK-complex, zoals bijvoorbeeld op locatie Terneuzen, ja, daar moeten heel veel specialismen gebruik van maken. En dan zit je elke keer in elkaars vaarwater. En we wilden juist dit OK-proces heel erg rustig, zonder verstoringen laten plaatsvinden. Vandaar dat we die in locatie Oostburg hebben geopend. Volgens de ziekenhuizen moeten de wachtlijsten over een jaar flink korter zijn. Maar ze hopen ook met deze inzet klaar te staan voor de toekomst, waarin verwacht wordt dat de vraag naar oogzorg alleen maar toeneemt. Op een Belgische loodsboot is vannacht een 66-jarige loods ernstig gewond geraakt. Hij viel van een ladder 6 meter naar beneden terug op zijn loodsboot toen hij bij een groot schip naar boven klom. Meerdere ambulances rukten uit, net als de traumahelikopter die op de boulevard landde. De man ligt nu in kritieke toestand in het ziekenhuis. De arbeidsinspectie onderzoekt het ongeluk. Volgens een politiewoordvoerder is voor de getuigen van het ongeluk slachtofferhulp ingeschakeld. Het Industrieel Museum in Sasvagent baalt van een nieuwe subsidieregeling die de provincie wil invoeren. Het museum krijgt dan geen vaste jaarlijkse financiële steun meer, maar moet per project geld aan de provincie vragen. Volgens directeur Nick Zinke zal er daardoor aanmerkelijk minder geld beschikbaar komen voor het Industrieel Museum. Hij vindt het onbegrijpelijk dat juist zijn museum geen subsidie meer krijgt, omdat daar het verhaal verteld wordt van arbeid en industrie in Zeeuws-Vlaanderen. De provincie laat weer eens zien dat Zeeuws-Vlaanderen ver weg is, zegt directeur Zinke.
En het is de bedoeling dat nog maar 3 musea wel een jaarlijkse vaste subsidie van de provincie krijgen. Dat zijn het Maritiem Museum, het Watersnoodmuseum en het Bevrijdingsmuseum. De rest krijgt alleen nog subsidie voor projecten. De politie heeft gisteravond een 20-jarige man uit het Belgische Sint-Niklaas aangehouden. Hij liep met een bivakmuts op de Oude Vlissingseweg in Middelburg. De man zei dat hij iemand wilde laten schrikken. Toen de politie hem fouilleerde, trof ze een nepwapen aan. De man is aangehouden voor verboden wapenbezit. Iedereen krijgt er vroeg of laat mee te maken. De aanleg van nieuwe glasvezelkabels voor, wat er wordt gezegd, razendsnel internet. Maar mensen in de buitengebieden kunnen hiervoor niet altijd bij de bekende internetproviders terecht. Deze mensen zijn aangewezen op Glasdraad. En dat is een bedrijf dat deze aansluitingen wel mogelijk maakt. Maar de kosten hiervoor, die kunnen nogal verschillen. De vlag hier achter mij die vertelt het al. Buurtschap Mariekerke krijgt glasvezel. Maar waar de een 200 euro betaalt, betaalt de ander 2300 euro. En dat verschil vindt inwoner Corné Seiner niet eerlijk. Ik was eigenlijk minder blij dat wij eigenlijk 2300 euro moesten betalen. Dat vond ik fors veel geld voor een aansluiting. Ik heb toen ook nog gevraagd van bij 40% gaan ze het aanleggen. Dus als er dan meer mensen hun eigen aanmelden, bijvoorbeeld zitten nu al bijna op 60%, dan krijgen die mensen dan van 2300 euro korting. Maar dat was ook niet het geval. Was het een optie om het niet te doen? Als je dat nu niet doet en je moet het ooit later laten doen of je wil je huis verkopen en dan legt toevallig geen snel internet, ja, dan zijn de kosten misschien wel 10, 20 keer meer dan 2300 euro. Dus eigenlijk ben je wel een soort verplicht om het nu te doen. Ik heb Glasdraad gevraagd om een uitleg en je zou kunnen zeggen dat Corné Seiner gewoon pech heeft. Omdat er nog geen coaxkabel naar zijn huis ligt, moet er gewoon meer gegraven worden. En dat kost meer geld. De gemeente Schouwen-Duiveland wil onderzoeken of er een reformatorische school voor middelbaar onderwijs op het eiland kan komen. Nu moeten zo'n 500 reformatorische jongeren voor hun voortgezet onderwijs iedere dag naar het Calvijn College in Goes of naar de christelijk middelbare school op Goeree-Overvlakke. En dat vindt het gemeentebestuur op Schouwen-Duiveland geen goede gang van zaken. Er is meteen al kritiek gekomen op het plan van onder meer de bestaande openbare middelbare school Pieter Zeeman op Schouwen-Duiveland, waar de rest van de kinderen nu naartoe gaat. Het was een bijzonder weekend voor de familie Van Dijken uit Kolijnsplaat. Want zoon Mick debuteerde in de Tour de France en dat beleefde het hele gezin mee. Een reportage vanuit de stad van het Grand Départ, Lille. Donne-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Hij wil gewoon heel graag starten. Hij wil heel graag starten en nu gewoon laten zien wat hij kan voor de ploeg. En ja, hopelijk wordt het een mooie 3 weken. Het is bijna niet in woorden uit te leggen eigenlijk. Dus, maar dat weten we van elkaar. Dat we daar heel erg trots op zijn natuurlijk. En we hadden nooit gedacht, de beginjaren, dat het eigenlijk zo zou lopen. Dat je dan toch op even met de Tour de France rijdt. Ja, dat kun je bijna niet geloven. Ik probeer ze een beetje rustig te houden, die Van Dijketjes. En nee, ja, iedereen is super enthousiast natuurlijk. Zei je van de week al dat je niet veel thuis bent geweest, je familie weinig hebt gezien. Wat is het dan dat ze hier nu zijn? Hoe doet dat met jou? Ja, dat doet me heel erg goed natuurlijk. Dus dat geeft me extra energie. Het maakt me blij en heel veel motivatie krijg ik ervan. Tour de France is het grootste podium eigenlijk van de wereld qua sport. Ik geloof dat er meer dan 2 miljard mensen naar kijken, wereldwijd. n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir. Ik ben blij dat de kop eraf is, dus dat we begonnen zijn. Ik heb denk ik 10 kilometer met kippenvel rondgereden. Nog nooit zoiets in mijn leven meegemaakt, dus echt heel vet. En wat betekent dit, de toerdeelname van Mick voor de familie Van Dijken?
Ja, heel veel eigenlijk. Ja, ik weet het niet precies hoe ik dat allemaal uit moet leggen, maar ik denk dat iedereen dat wel zichzelf voor kan stellen. Dat het eigenlijk een beetje een wonder is. Hè? En dat ze dat alle twee dan eigenlijk op zo'n hoog niveau kunnen rijden. Ja, dat had je niet, bijna niet durven dromen eigenlijk. Iedere dag ga ik genieten of proberen zoveel mogelijk te genieten. Ondanks dat het heel erg afzien is en zwaar is. Dus vandaag vergeet ik in ieder geval nooit meer. Ik zou zeggen, we zijn begonnen, joh. Het debuut van Mick van Dijk. Het is vandaag trouwens op de kop af 40 jaar geleden dat de Zeeuw Maarten Ducrot een toeretappe won. Later vanavond een mooi verhaal daarover op onze site waar u ook andere verhalen uit Zeeland kan vinden. Ja, het is in Zeeland vandaag een totaal andere dag dan we de laatste weken gewend waren. Vandaag tussen de 18 en 20 graden en dan ook nog eens een keer regenbuien. Morgen wordt het zelfs nog ietsje frisser, met regen ook pas. Vanaf woensdag klaart het op en dan wordt het ook weer ietsje warmer. Straks krijgt u nog een uitgebreid weerbericht. Tot zover op dit moment deze Zeeland Nu, op deze eerste dag van de werkweek. Nog een hele fijne maandagavond en heel graag tot morgen.